als ik het dronken op straat leggen. Dat vindt niemand nee, leuk. Ja, maar dat doen volwassen mensen toch ook? Nou ja, maar dat willen we eigenlijk ook niet. Toch? Ik vind het niet leuk. Dit weekend is het grote feestweekend in Medemblik. De organisatie van het feest gaat dit jaar voor het eerst alcoholcontroles houden. Het is heel lastig, want we willen gewoon allemaal feest vieren. En we willen ook niet gaan zeuren en niet betuttelen en geen vadertje, moedertje spelen en zo. Maar het is wel eens te gek, dus we zitten erover na te denken. Dus ja, we willen graag daar wat aan gaan doen, zeg maar. Iedereen is druk met de voorbereidingen bezig. En wanneer de laatste vlag is opgehangen, kan het feest losbarsten. Maar dit keer dus wel met blaascontroles. We gaan niet sancties opleggen, mensen mogen er wel de tent in. Maar we gaan wel mensen bewust maken van, houd een beetje gezellig en ga niet te ver en zo. Toch vinden jongeren op straat het gewoon onzin. Ja, ik vind het zelf wel vrij jammer. En aan de ene kant ook wel weer goed, maar wel weer een beetje apart. Want het is toch maar één keer per jaar. Vorig jaar kon je gewoon een biertje halen en iedereen dronk gewoon gezellig mee en dan... Ja, vind ik heel goed om jongeren even bewuster te maken dat ze niet laveloos van een feestje terug hoeven komen. Ja. Stel, je krijgt geen biertje, dan vraag je gewoon aan je vader of moeder, joh, wil je een biertje van me halen? Je kent hier toch iedereen. Als ik wil drinken, ga ik gewoon drinken. Ja. Volgend jaar kom je onder de 18 cent niet in. We vinden het allemaal lekker, hè? We vinden het allemaal lekker. Ja hoor, dus het feest moet wel het feest blijven. Ja.